Oh, het is een pastahuis. Pastahuis. Oh. Nu jij, Flop. Nu is het een pastaboot. Oeh, het is een pastaboot. Dat is knap. Oh, ik weet iets. Het is de golf van de zee. Oh. Oeh, jullie hebben een kunstwerk gemaakt van onze lunch. Er is nog genoeg over, Amma. Oh, dank je, Bing. Wat gaan we eten, Amma? Ja. We eten hammy yummy pasta. Oh ja, dat is mijn lievelings. Wat is yummy yummy pasta? Hammy yummy pasta, Bing. Oh. Dat is pasta met erwten en wortels en het is heerlijk. Echt heerlijk. Mogen we helpen? Ja, natuurlijk. Ja! Dan zijn jullie mijn chefs. Wat is een chef? Een chef is een hele, hele goede kok. Ja. Oh, ik ben een goede kok. Oké, chefs. Laat eerst maar eens jullie vieze plakhanden zien. Dat dacht ik al. Ga die eerst maar wassen voordat we gaan koken. Oké. Spetter, spetter, spetter. Spetter, spetter, spat, spat. Jij bent Sula. Oké. Zijn mijn chefs klaar? Ja. Het is worteltijd. Oh, wortels zijn mijn lievelings. Sula, jij mag de wortelwasser zijn. Oh, ja. En chef Bing, jij mag ze naar Flop de schiller brengen. Ja, oké. Okay. Hier is een knapperige, Flop. Oh, dank je. Oh. En deze is het meest oranje. En de laatste. Oh, mooi hoor. Oh. Wat nu? Nu doen we de erwten. Mama, dit zijn geen erwten hoor. Ze zitten nog in de peul. Oh. Sula, wil je aan Bing laten zien hoe je de erwten uit de peulen haalt? Oh ja, kijk zo, Bing. Je knijpt erin en dan doet hij plop. Oh. En dan plop, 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 plop. Plop. Kijk eens naar de erwten. Oh, oh. Deze hier wilde ontsnappen. Oh, oh, plop. Plop, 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 plop. Oh. Perfect plopwerk, chefs. En nu, Amma? Nou, het is tijd om de tafel te dekken. Kom, Sula. Oh, ja. Dit is mijn plek, chef Bing. Mag ik hier gaan zitten, chef Sula? Ja, dat mag, chef Bing. Zo, kom Bing. We gaan de tafel dekken. Het bestek. Oh, en die moet daar. Daar. Oh, oma. Mogen er bloemen op tafel? Ja hoor. Pluk er maar een paar op het balkon. Oeh. Ja, kom mee Bing. Oh, we plukken oranje bloemen. Oh, prachtig. Kijk, we hebben oranje bloemen. Oh ja. Oké, de lunch is bijna klaar. Oh ja. Oeh, eerst die handjes wassen, chefs. Alweer? Oh. Ja. Kom, Bing, we gaan de handen wassen. Spetter, spetter, spat. Spetter, spetter, spat. Klaar. Waar zijn jullie klaar voor? Hammy, yummy, pasta. Oh, dat ziet er goed uit. Eet smakelijk. Oh, kijk. Wat is er, Bing? Ik lust het niet. En waarom lust je het niet? Het zit allemaal door elkaar gemixt. Maar je lust toch wortels, Bing? En erwten en pasta? Ja, dat is waar. Maar ik lust ze niet als ze door elkaar zijn gemixt. Oh, ik snap het. Ah, geen zorgen, Bing. Het is jouw lunch en je mag het eten zoals jij dat wil. Alsjeblieft, konijntje. Wat is dat, Amma? Het is een ontmixer. Dank je, Amma. Oh, wortels. Ha, ik kan mijn wortels en erwten en pasta ontmixen. Mag ik dan ook een ontmixer, Amma? Ja. Ontmixer nummer 2 komt eraan.
Alsjeblieft. Oké, begin met de wortels. Klaar? Ja! Wortel, wortel. Dit is een goede ontmixer, Alma. Mooi zo. Kijk, mijn wortels zijn nu al ontmixt. Nu de erwten. Oh, oké. Ert, ert, daarin. Mijn erwten zijn ontmixt. En nu de pasta. Pasta. De pasta is al ontmixt. Oh, ik lust het niet als het ontmixt is. Je kan het gewoon weer door elkaar mixen, Sula. Oh ja! Dat is waar. Het is heerlijk. Ik ben blij voor je, Bing. En ik ben ook blij voor jou, Sula. Wij hielpen met het maken van de lunch. En we wassen de wortels en plopten de erwten. En ik dacht dat ik Hammy Yummy pasta zou lusten. Maar dat was niet zo. Want mijn erwten en mijn wortels en de pasta waren door elkaar gemixt. Dus Amma gaf een gekke lepel en we ontmixten alles. En het was heerlijk! Sula lust haar Hammy Yummy pasta op de ene manier en ik lust het op een andere manier. Maar dat geeft niet. Je kan het eten zoals je zelf wil. Lunch. Het is een wing-ding. Yummy. Vastzitten. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, klimt Bing in bomen vandaag. Kom op, Sula. Sneller, Bing. Sneller. Kijk naar mij, Anna. Oh, we gaan op die boomstam klimmen. Wacht op mij, Bing. Kijk naar mij. Knap hoor. Ik ben de baas van de boomstam. Dat kan ik ook hoor. Ik kom er niet op. Niet die kant, Sula. Huh? Deze kant. Oké. Je moet je vasthouden aan een handstokje. Waaraan? Kijk, zie je? Aan die stok daar. Oh, oké. Wow. En in dat gat pas je voet. Ja. Ja, zo kan ik erop klimmen. Ja. Ja. Wauw, goed gedaan, Sula. Sta maar op. Haha, ik ben de baas van de boomstam. Ja, knap. Kom mee, Sula. Het is wiebelig. Doe mij na. Let op. Bing, zo lijk je precies op een rups. Ik ben een rups. Ik ben een rups. Oeh, kijk wat ik heb gevonden. Twee kleine giechelrupsen op een boomstam. Oké, zeg eens giechelrupsen. Giechelrupsen! Ja. Nu klimmen we op de stuiterstam. Ja. Bing, ik kan er niet af. Oké. Je moet weer op je buik gaan liggen. En dan glijden. Ik heb al een handstokje. Nu moet je een voetstokje zoeken. Een voetstokje moet groot zijn. Anders breekt hij. Zoek maar met je voet, Sula. Ja, iets lager. Ja, het is gelukt. Goed zo, Sula. Stuiterstam. Ja. Kom op, Bing. Wie heeft er trek? Ik heb een speciaal feestmaal voor giechelrupsen. Mogen we eerst even op de stuiterstam, Amma? Ja, heel eventjes maar. Oké, ja, dan. Ja, kom op, Bing. Boing. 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 Kom ook, Sula. Heel goed, Sula. Ik ben er zelf op geklommen. Ik heb je omhoog leren klimmen, Sula. Zijn jullie klaar? Ja, daar gaan we. Het is stuitertijd. Ja. Boing, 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 boing. Veel hoger, Flop. Wij hebben misschien wel hulp nodig. Oh, Anna, kun jij ons hoger stuiteren? Natuurlijk. Hou je goed vast. Komt-ie. Boing, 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 boing. Leuke Sula. Ik wil hoger klimmen. Mag dat, Flop? Op die stoelstam. Ja. Daar. Dat mag best. Het is niet zo hoog. Klim maar naar boven. Dan let ik goed op. Kom mee,
Sula. Ik blijf hier. Ik vind stuiteren leuker. Oké. Okay. Boy, boy, boy. Oh, voorzichtig. Wauw. Goed zo, Bing. Ja. Kijk naar mij. Wow. Ik zit op de stoelstam. Ja. Bing. Zeg, giechelrupsen. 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 Oh, ik zie hier heel veel blaadjes. Oh. En de lucht. Wauw. Kijk, Sula. Een eekhoorn. Ja. Oh. Hallo, meneer eekhoorn. Hij klimt hoger. Oh, hij gaat eikels plukken. Hij heeft vast honger. Oh, ik heb ook honger. Nou, de worteltjes bagels en warme chocolademelk staan al voor jullie klaar. Oh, yummy. Mm. Oh, ik kom er ook aan. Oh. Gaat het wel, Bing? Oh. Waar is het voetstokje? Oh, voorzichtig. Ik zit vast, Flop. Geen paniek, Bing. Ik zie het, maar ik ben bij je. Oh, ik kan er niet meer uit. Het komt goed, Bing. Het komt goed, Bing. Ja. Klim maar heel langzaam omlaag. Het is maar een klein stukje. Ik zie niet hoe ik omlaag moet. Je hebt gewoon hulp nodig. Ik kan helpen. Ah. Je moet je omdraaien, Bing. Ga op je buik liggen. Oh. Goed idee, Sula. Oh. Ja. Oh. Ik vind dit niet leuk. Hop, het gaat heel goed, ik Bing. Ik zie niks. Maar ik wel, Bing. Ik zie daar een voetstokje. Oh ja. Waar dan? Ietsje lager. Je bent er bijna, Bing. Andere voet, Bing. Oh, nog iets lager. Goed zo, bijna. Ik sta. Gelukt. Heel goed gedaan. Nu ben je een giechelrups die achteruit gaat. Ja! Het is me gelukt. Ja! Ik ben blij voor je, Bing. Ik heb Bing omlaag leren klimmen. En ik ben ook blij voor jou, Sula. Kom op, giechelrupsen. We gaan eten. Oh, oh yummy. Yummy. Ja. Ik heb super chocolademelk. Oh, worteltjes bagels. Ja. Ik klom op de boomstam. En ik hielp Sula ook met klimmen. Toen klommen we op de stuiterstam. En Flop klom er ook op. Boing. Boing. Toen klom ik nog veel hoger. Tot aan de stoelstam. Het was spannend daarboven. Maar toen zat ik vast. En ik kon niet zien hoe ik omlaag moest. Maar Sula vertelde me waar het voetstokje was. Als je vast zit, vraag dan om hulp. Want dan kun je zelf omlaag klimmen. In bomen klimmen. Het is een bingding. En ik kan ook naar beneden klimmen. Boe. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wil Bing graag boe doen vandaag. Knor, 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 knor. Hmm. Waar hoor jij, meneer Boe Koe? Flop, zijn Coco en Charlie nu al bijna hier? Ze kunnen er elk moment zijn. Ah, daar zijn ze. Flop, ik wil graag boe roepen tegen Coco. Ik verstop me. Dat is goed. Ik zal niet zeggen waar je zit. Klaar? Ja. Hi, Flop. Hallo, Coco. Hallo, Charlie. Charlie slaapt en je moet hem niet wakker maken. En, Flop, waarom verstopt Bing zich achter de bank? Bing, wat ben je aan het doen? Boe! Bing, ik wist dat je daar zat, want ik zag je oren uitsteken. Kom maar, Charlie. Ik ga nog een keer boe roepen. Oké, maar als je me echt wil laten schrikken, dan moet je me verrassen. Oké. Bing, ik kan je zien. Oh. Ik zie nog steeds je oren boven de bank uitsteken. Oren. Oren. Je kan me niet laten schrikken als ik weet waar je verstopt zit. Boe. Bing. Zou ik je leren hoe je een hele grote boe moet doen? Oh, ja, heel graag. Als je een hele grote boe wil doen, dan mag niemand je zien. Oké, ik ga me verstoppen. Bing, ik zie nog steeds je oren uitsteken. Oh. En ik kan zien waar je verstopt zit. Kom hier. Oh.
Dat is beter. Wat ook belangrijk is, als je een hele grote boel wilt doen, is heel erg stil zijn. Oh. Zoals dit. En dan, als je super stil bent, doe je... Boe! Dus onthoud goed, niet zichtbaar, niet hoorbaar, en dan... Boe! Niet zichtbaar, niet zichtbaar, niet hoorbaar, niet... Boe! Zie je? Zo doe je dus een grote boe. Kijk, Bing, de puzzel is klaar. Ik heb hem afgemaakt. Oh, ik ga een grote boe doen bij Flop. Oké. Shh. We gaan samen een grote boe doen bij Flop. Shh. Bing? Coco? Waar zijn jullie? Oh. Ah. Waar zouden ze naartoe zijn? Waar zijn ze toch? Ik schrok, zeg. We lieten je schrikken met onze grote boe. Het was heel grappig toen jij zo deed. Oh! Dat was een supergoeie boe. Zelfs onze puzzel schrok. Dat was echt een goeie. Nog eens, nog eens. Oh. Zeg, weet iemand waar meneer Boekoe heen sprong? Volgens mij wordt Charlie wakker. Ik ga Charlie laten schrikken. Niet zichtbaar, niet hoorbaar, niet waar. Bing, wacht. Boe! Oh. Oh. Stil maar. Oh, Charlie. Het was niet de bedoeling dat hij ging huilen, Flop. Oh, kom op, Charlie. Niet huilen. Bing speelde gewoon. We speelden grote boe. Ja, dat is beter. Een baby boe boe. Sorry, Charlie. Geeft niks. Charlie huilt al niet meer. Kiekeboe. Hoe gaat het met jou, Bing? Waarom vond Charlie mijn grote boe niet leuk, Flop? Ik denk dat hij een beetje te groot was voor Charlie. En hij sliep nog. Je bent nog maar een inny-minny baby, toch, Charlie? Maar baby's houden toch van Boe? Ja, dat klopt. Maar baby's houden van babyboe. Oh, babyboe. Boe. Oh. Babyboe. Boe. Hij vindt het leuk. Ja, inderdaad. Charlie is dol op babyboe. Ja, toch, Charlie? Baby boe boe. Kiekeboe. Kiekeboe. Baby boe. Charlie. Boe. Kiekeboe. Boe. Ik ben blij voor je, Bing. Boe. Ik en Coco speelden boe. En Coco zei, als je een grote boe wilt doen, dan moet je je verstoppen. Sst. En dan... Boe! En we deden een grote boe bij Flop. En hij schrok. En de puzzel schrok ook. Maar ik deed een grote boe bij baby Charlie. En dat vond hij niet leuk. Baby's houden alleen van babyboe. Vooral als ze nog niet helemaal wakker zijn. Boe! Het is een Bing-ding. En een babyboe is een Charlie-ding. Mobiele telefoon. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, speelt Bing met de telefoon vandaag. Woe! Ja. Woes! Ja. Oh. Dank u. Oké. Okay. Nog een keertje op. Doei, doei. Woes! Mag ik met jouw telefoon spelen, Flop? Tuurlijk. Dank je. Wat wil je spelen? Hoppetie slaakropspel.
Dat is mijn lievelings. Oh ja, dat is zeker een leuk spel. Hallo! Hallo! Zeg iets tegen Slakrop, Flop. Hallo, Slakrop. Je moet wel dichterbij komen. Oh. En hierin Dat ging net goed. Je moet voorzichtig zijn met telefoons, Bing. Oké, sorry. Zeg nu iets tegen Slakrop. Hallo, Slakrop. Hallo, Slakrop. Alsjeblieft. Oh, kom hallo zeggen tegen Kuikenwekker. Oeh, zeg maar hallo tegen de grombak. Kom, Bing, dan brengen we de schone was naar boven. Ik en Slakrop willen met Hoppity spelen. Oké. Maar denk eraan, niet woesjen met de telefoon. Malle Flop. Alleen ik en Hoppity woesje. Oké. Zeg maar hallo tegen Slakrop. Zeg maar hallo tegen Slakrop. Hallo Slakrop. Kom Hoppity. Kom Slakrop. Kom Hoppity. Kom Slakrop. Woes. Woes. Niet woesje met de telefoon. Blijf maar hier, Slakrop. Blijf maar hier, Slakrop. Hoppity woes! Hop, hop, wie woes! Slakrop! Oh, kom terug, Slakrop. Oh, nee. Hij is stuk. Nee. Kom, Bing. We gaan lunchen. Kom mee, Hoppity. Bing? Wat is er, Bing? Waar is de telefoon? Weet ik niet. Die ben ik kwijtgeraakt. Kwijtgeraakt? Mm-hmm. Oh. Oké. Waar zou die kunnen zijn? Geen zorgen, Bing. Het is niet erg. Ik bel de telefoon wel even. Oh. En dan horen we hem. Oh, volgens mij ligt hij in de keuken. Even kijken. Aha, dat is vreemd, zeg. Wat doet die telefoon hier, Bing? Nee. Bing? Ik ben er niet. Maar die vorm onder dat dekentje lijkt heel erg op Bing. Zit je echt niet onder die deken? Nee. Nee? Oké. Oh, kijk. Slakrop doet het nog steeds. Zit jij hieronder? Ja. Ik vraag me af wie... Slakrop, hoe komt de telefoon in de prullenbak? Dat heb ik gedaan. Oké. Wat is er dan gebeurd? Je voelt je vast beter als je vertelt hoe het gegaan is. Ik en Hoppity namen Slakrop mee in de tuin. Aha. En toen woesten we te dichtbij. En toen viel hij op de grond en ging stuk. Ik snap het. Tja, de telefoon wordt niet echt blij van woesje. Nee. En omdat hij stuk was, gooide ik hem in de prullenbak. En ik durfde het niet te zeggen. Sorry, Flop. Ik ben blij dat je de waarheid hebt verteld. Want het is niet fijn als je zo verdrietig bent dat je onder een dekentje wilt wonen. Nee. Kun je maken?
maken, Flop? Nee, dat kan ik niet. Oh. We moeten hem naar de winkel brengen. Zij kunnen hem wel maken. We laten je morgen maken, telefoon. We laten je morgen maken, telefoon. En ik zal niet meer woesje vlak bij jou. En ik zal niet meer woesje vlak bij jou. Ik ben blij voor je, Bing. Ik ben blij voor je, Bing. Ik speelde het slakeropspel op Flops telefoon. Het werkt zo. Het werkt zo. En je kan niet woesje met de telefoon. Dus ik legde hem op de tafel in de tuin. Maar kaboom! Kaboom! Hij viel op de grond en was stuk. Dus Hoppity en ik gooiden hem in de prullenbak. En tegen Flop de waarheid vertellen was moeilijk. En daar werd ik verdrietig van. Ook al gaat er iets kapot, je moet altijd de waarheid vertellen, zodat Flop weet wat er is gebeurd. De waarheid vertellen. Het is een Bing-ding. En ik hoef nu niet meer onder mijn dekentje te wonen. En ik hoef nu niet meer onder mijn dekentje te wonen. Hula hoepen. Om het hoekje hier niet ver vandaan leert Bing iets nieuws vandaag. Oh. Hi, Bing. Oh. Kijk wat ik heb. Hi, Coco. Hallo, Charlie. Oh. Alsjeblieft, Charlie. Wat is dat? Dat is Holly Hula Hoop. En ik kan heel veel hula's doen met haar. Kijk, Bing. Hula, hula, hula. Dat zijn 3 hula's. Dat is goed, maar thuis zit ik er 7. Mag ik ook eens? Ja, ik leer het je. Eerst sta je zo. Ja. Yep. Dan draai je de hoepel en doe je dit. Hula, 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 hula. Hula. Kijk, het is voorwaarts, achterwaarts. Bing, het is geen danshoep. Het is een hula-hoep. En het is een springhoep. Springhoep, springhoep, springhoep. Hula-hoep is best moeilijk. Kijk nog eens. Hula, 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 hula. Dat is mijn record. Mag ik nu? Hier, Bing. Ik ga ook 8 hula's doen. Oh. 8? Ik kan het heus wel. Echt waar? Natuurlijk. Hier, probeer het nog maar een keer. Oh. Het is moeilijk. Ik vond het eerst ook moeilijk. Maar ik bleef proberen en proberen. En toen... Tada! Toen kon ik hula hula hoepen. Oh, Coco heeft gelijk, Bing. Wil je het nog een keer proberen? Niet, niet op kouwen, Charlie. Charlie wil ook hula hoepen. Sorry, Charlie. Maar je moet kunnen staan om te spelen met Holly Hula. Hij kan er doorheen kruipen. Ga maar door de tunnel, Charlie. Het is een Charlie-trein. Tjok, tjok. Oh, Charlie vindt het leuk, Bing. Hij denkt dat het een tunnel is. Oh ja, een tunnelhoep. Ik heb een idee. Laten we samen hula hoepen. Ja, dan vertel ik hoe het moet. Bing, iemand verkeerde kant op. Kijk, het moet zo. Hula, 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 hula. Hula. Wil je het nog eens proberen, Bing? Ja, nu weet ik echt heel goed hoe het moet, Flop. Hula, hula. Hula, hula. Oh, goed zo. Hula, hula. Ik kan het wel. Hula, hula, hula. Zag je wat ik deed, Flop? Ja, ik zag het, Bing. 1, 2. 2 hula's. Ik heb je leren hula hoepen. Ik doe het nog eens. Hula, hula. Ja. Oh, oh. Oh, auw. Gaat het, Bing? Oh, Bing. Oh-oh. Kijk wat je met Holly hebt gedaan. Oh, nee.
Oh, nee. Oh, nee. Nu is Holly Hoola stuk. Oh, het spijt me, Coco. Ik deed het niet expres. Ik weet dat je het niet expres deed, maar hij is nog steeds stuk. Flop kan hem maken. Kan je maken, Flop? Laat eens kijken. Nee, die hula hoop kan ik nooit meer mooi rondkrijgen, Bing. Oh, nu kan ik niet meer hula hoopen. Oh, dat is jammer, Coco. Oh. Blijkbaar kun je er nog wel mee tunnelhoepen. Zal ik kijken of je er ook nog mee kunt springhoepen? Oh, het kan. Je kan Holly nog wel gebruiken om te springhoepen. Inderdaad. Springhoep, springhoep. Probeer het maar, Coco. Oké. Springhoep, springhoep, springhoep. Oh, ik kan het heel erg snel. Supersprongen, Coco. Wat dacht je hiervan? Oh, Flop. Het is een springtouwhoep. Je kan goed springtouwhoepen, Flop. Proberen jullie het ook maar eens. Jij mag als eerste, Coco. Dank je. Ik ben blij voor je, Bing. Springtouwhoep. Springtouwhoep, springtouwhoep, springtouwhoep. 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 Ik kan goed springtouwhoepen. Ik vond hula hoepen leuk. Maar springtouwhoepen was ook leuk. En springhoepen. Ja, Charlie. En het tunnelhoepen. Kom maar, Charlie. Tjoep-tjoep-tjoep. Hi. Coco had haar Holly hula hoop mee. En je doet het zo. Hula, hula. En het is moeilijk. Ik en Charlie verzonnen nog meer spelletjes om te spelen. Zoals springhoepen. En tunnelhoepen. Toen deed Holly knap. En zelfs Coco kon helemaal niet meer hula hoepen. En dat vond ik erg. Dus speelden we onze andere hoepelspelletjes. Er zijn heel veel manieren om te spelen en te spelen en te spelen. Hula hoepen. Het is een bing-ding. Hula, hula. Pierenbad. Om het hoekje hier niet ver vandaan gaat Bing naar het pierenbad vandaag. Sula, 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 ik ben het. Hallo. Heeft er iemand haast? Ja, ik. We gaan naar het pierenbad. Schiet op, Sula. Flo. Hallo, Bing. Ik heb een nieuwe bal. En ik ga ermee spelen in het water. En dat spettert. Ik heb een duikbril. Oh. Mooi hoor, Bing. En jij, Flop. Wat heb jij? Ik heb de picknick. Mag ik het zien? Tuurlijk. Oh, sap. En druiven. En broodjes. En wortelstokjes. En haverkoekjes. En ik heb verse worteltjesbagels gemaakt voor jullie pierenbadpicknick. Oh, bedankt, Anna. Worteltjesbagels. Oh, jij gaat in de wheelie. Jam, jam, jam. Jam, jam. Jam. Dank je, Anna. Heel graag gedaan, Flop. We gaan. Ja, we gaan. Ah, ah, ah. Oh, wacht eens even. Het is altijd heel druk in het pierenbad. Dus jullie blije bijtjes moeten ervoor zorgen dat je Flop altijd kan zien en dat hij jullie kan zien. Ja, Anna. Oké, Anna. We gaan. Wacht eens even. Niet rennen in het water, oké? Oké. Oké. Kom, we gaan, Bing. Kom mee. Wacht eens even. Oh, Anna. Het allerbelangrijkste is niet plassen in het water. Ik zou toch nooit in het water plassen? Ik ga mijn best doen. Veel plezier. Dag, Anna. Kom mee. Dag, Anna. Schiet nou op. Ik ben dol op het pierenbad. En als we daar zijn,
laat ik mijn nieuwe bal spetteren in het water. En ik zet mijn duikbril op. Oh, ik zet mijn duikbril nu al op. Dat is grappig. Hallo daar. Je bent helemaal blauw, Sula. Ik ben niet blauw. En de bomen en het gras. En zelfs jij, Flop. Kom mee, Bing. We zijn er bijna. Schiet op, Flop. Kom mee. Kijk. Wat staat daar, Flop? Er staat dat je niet met je bal in het water mag spelen, Sula. Ik wilde zo graag met mijn bal spetteren. Spetter, spetter, spetter. Oké. Flop, wat betekent dat plaatje? Nou... Die weet ik wel. Dat is niet rennen. Dat had oma al aan ons verteld. Inderdaad. Kijk dat plaatje eens. Jam. Jam. En dat betekent niet eten, Bing. Maar dan kunnen we niet picknicken. Bing, picknicken doe je toch helemaal niet in het water? Dat doe je aan de kant. Ja, in het water worden je lekkere worteltjesbekels helemaal soppig. En als eten in het water valt, dan wordt het blé. Oké, dus. Niet spetteren, niet rennen en niet blé. Klopt dat zo? Oh, en... Niet plassen in het water. Oké, we gaan. En? En hup, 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 hup! Oh, waar zijn alle mensen? Flop, kijk! Oh, nee. Oh, nee. Waar is het water? Zo te zien is het pierenbad niet gevuld. Oh, nu kunnen we niet in het water spelen. We kunnen helemaal niks doen. Ik wilde mijn duikbril opdoen in het water. Dit is echt niet leuk. Oh. Weet je dat zeker? Hup. Het water is er niet vandaag. Hup, hup, hup. Maar het pierenbad wel. Hup. Bing, je mag niet met de bal in het pierenbad spelen. Dat spettert. Maar er is nu geen water. Nee, je kan niet spetteren als er geen water is. Oh ja. Mogen we nu rennen, Flop? Ja, je kan namelijk niet uitglijden als er geen water is. Wee! Bing, vangen! Vangen! Wee! Ik ving hem. Is het picknicktijd? Ja. Yep. We kunnen picknicken in het pierenbad, want er is geen water, dus het eten wordt niet blé. Goed idee, Sula. Een pierenbad zonder water is echt leuk. Het is superleuk. Ja, gelukkig is het pierenbad leeg vandaag. Zo, wie wil er een broodje? Ikke. Yummy, yum. Worteltjesbekels. Hi, ik en Sula gingen naar het pierenbad. En we hadden er zin in. En ik had een nieuwe duikbril. Maar toen we aankwamen, was al het water weg. En we waren verdrietig. Maar toen gingen we toch spelen in het bad. En we gingen zelfs picknicken in het pierenbad. Als je niet kan doen wat je graag wil doen... Dan kun je iets anders doen. En soms is dat zelfs leuker. Spelen in een leeg pierenbad. Het is een bing-ding. Maar dan mag je nog steeds niet plassen. Vlinder. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, is Bing aan het schilderen met zijn vrienden vandaag. Oh, kijk! Een vlindertje. Oh. Waar, Bing? Daar. Oh, ja. Oh daar. Kijk. Hij blijft maar fladderen. Wat is hij prachtig. Oh. Hij zit op jouw papier, Sula. Oh, ik ben dol op vlinders. Oh. Moet je zien. Oh, kom hier.
Oh, kijk, waar gaat hij heen? Hij is heel moe. Mogen we hem houden? Nee, we mogen hem niet houden. Vlinders horen niet binnen. Flop heeft gelijk. Een vlinder hoort buiten, bij de bloemen. Kijk, hij vliegt weer weg. Kom, we gaan hem vangen. Hij wil naar buiten, Flop. Kijk. Volgens mij heb je gelijk. Laten we hem helpen. Oh, wat doet hij? Verkeerde kant, vlinder. Ik pak hem wel. Zachtjes, Bando. Je moet erg voorzichtig zijn met vlinders. Ze zijn heel kwetsbaar. We doen de deuren open. En alle ramen. En dan vliegt hij vanzelf naar buiten. Alles open. Kom maar, vlinder. Je moet nu naar buiten toe. Kom maar, vlinder. Alle bloemen zijn deze kant op. Waar is hij nu? Ik zie hem nergens. Vlinder, waar ben je? Hij is al weggevlogen. Dat denk ik ook. Dan hebben we hem dus goed geholpen. Ja, toch? Maar ik vond hem zo lief. Ik ook. Ja, dat weet ik. Misschien kunnen we onze eigen vlinder schilderen. Oh ja, we gaan ze schilderen en, hier. Er is een slimme manier om vlinders te tekenen. Je hebt een vel papier nodig. Papier. En dan schilder je aan één kant. Kijk, zo. Oké, één kant. Aha, klaar. Slim. Ik kan heel goed schilderen. Nu vouwen. Vouwen. Duwen. En nu openen. Oh, het is een vlinder. Mogen we er nog één maken? Ja. Maar eerst hangen we deze buiten om te drogen. Ja. Kom mee, Bing. Oeps. Oh. Het is niet erg, Bing. Ik ga het zelf wel opruimen. Oh, goed idee. Vlinder, kom hier. Ik help je wel. Moet je kijken. Ik heb de vlinder gevonden. Oh, laat ik hem zien. Oh, waar is hij? Hier, ik heb hem in mijn handen. Vlieg maar, vlinder. Je bent nu buiten. Waarom vliegt hij niet weg? Oh, nee. Wat is er mis met hem? Tja, laten we even kijken. Hij leeft niet meer. Nee. Ik denk het niet, nee. Bing, je hebt hem geplet. Ik heb hem niet geplet. Ik was voorzichtig. Maak hem beter, Flop. Dat kan ik niet. Oh, arme vlinder. Kom maar, Sula. Ik wilde hem helpen met naar buiten gaan. Ja, dat weet ik. Ik weet het. Je probeerde de vlinder te helpen. Ja. Maar ik denk dat je hem een beetje te strak hebt vastgehouden. Wat moeten we met hem doen, Amma? Nou, als iets doodgaat, kun je het begraven. En dan zeg je vaarwel. Oh ja, dat is een goed idee. Hier, dit is een mooie plek. Bij de bloemen. Wat ben je aan het doen, Flop? Ik maak een lekker warm bedje klaar voor onze vriend. Slaap lekker, vlindertje. Nu moeten we vaarwel zeggen, vlindertje. Vaarwel, vlindertje. Vaarwel, vlindertje. Vaarwel, vlindertje. Vaarwel. Bing, vaarwel. En bedankt dat je onze dag mooier hebt gemaakt. Ja. En dat is hoe wij je zullen herinneren. Ja. Arme vlinder. Nu is hij eenzaam. Bing, onze geschilderde vlinders kunnen zijn vriendjes zijn. Ik denk dat de vlinder daar heel blij van wordt. De mijne gaat vlinder gezelschap houden. Oké. Kies maar een plekje uit. De mijne leg ik hier, naast hem. Alsjeblieft, vlinder. Ik doe de mijne hier. Kijk. Ze flappen met hun vleugels. Bijzonder, zeg. Wat mooi.
mooi. Ja. Nu is onze vlinder niet eenzaam. Oh. Ik ben blij voor je, Bing. Ik had geschilderd. En er vloog een vlinder naar binnen. Ik wilde hem helpen om weer naar buiten te gaan. Maar ik hield hem te strak vast. En toen was hij geblet. Flop kon hem niet meer beter maken. En daar moest ik van huilen. Dus toen begroeven we hem bij de bloemen. En we zeiden vaarwel. En toen gaven we hem onze tekeningen. Als er nog een vlinder naar binnen vliegt, dan laat ik hem gewoon zelf naar buiten vliegen. Vlinders, het is een Bing-ding. En onze vlinder zal ik echt nooit vergeten. Picknicken. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, bereidt Bing zich voor op de picknick vandaag. Zo, nu een broodje wortel voor Bing. Flop, gaan we al lunchen? Ik heb net een broodje wortel voor je gemaakt. Oeh, een broodje wortel. Het is een prachtige dag. We kunnen onze broodjes ook meenemen naar het park en dan gaan picknicken. Ja, ik wil picknicken. Laten we de broodjes in onze picknickbakjes doen. Ja! Mag ik mijn Hoppity Woosh bakje? Tuurlijk. Oh. Oké, ik stop jouw broodje wortel in die. Ja. En dan doe ik mijn broodje tomaat in deze. Oké, goed. Waarmee gaan we onze picknickspullen naar het park dragen? Oh, Willy! Inderdaad. We pakken Willy. Oh. Hallo, Willy. En hier is het picknickkleed. Mag ik hem in de Willy doen? Ja hoor. Alsjeblieft, Bing. Dank je wel. Jij gaat in de Willy kleedje. Oké. Klaar, Bing? We gaan. Yep. Wacht eens even. Bing, weet je zeker dat we niks vergeten zijn? De broodjes! Natuurlijk, de broodjes. Laten we ze pakken. Ze zitten er nog steeds in. Natuurlijk. Jullie gaan in de Willy broodjes. Jam, jam, jam. Oké, dus nu hebben we een picknickkleed. Ja. En yummy broodjes. Ja, we kunnen gaan! Wacht eens even. Bing, ik denk dat we nog iets zijn vergeten. Drinken. We zijn iets te drinken vergeten. Drinken. Hoe kunnen we dat vergeten? Oh. Mag ik worteltjesap? Er is worteltjesap voor jou en melk voor mij. Mag ik ze in de Willy zetten? Tuurlijk. Zo, ga maar lekker in de Willy. Jam, jam, jam. Oké, dus nu hebben we een kleedje, ja. Onze broodjes, ja. En wat te drinken. Ja, kom, we gaan. Wacht eens eventjes, Flop. Wat? Zijn we iets vergeten? Koekjes. We vergeten de koekjes. Oké, Bing. Welke koekjes wil je meenemen? Haver of wortelkoekjes? Allebei. Zo, jullie gaan lekker in de Willy koekjes. Jam, jam, jam. Inderdaad. Dus, nu hebben we een kleedje. Ja. Broodjes. Ja. Drinken. Ja. Oh, en koekjes. En koekjes. Ja, we kunnen gaan. Eventjes, Flop. We vergeten nog een onderbroek. Inderdaad. Een schone onderbroek meenemen is altijd handig. Jij gaat in de Willy onderbroek. Jam, jam, jam. Oké. We hebben een kleedje. Ja. Broodjes. Ja. Drinken. Ja. Koekjes. Ja. Onderbroek. Ja. Dan hebben we alles wat we nodig hebben. Zijn we klaar? Ja. Oké. Wij gaan picknicken.
tikken! Tik, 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 oh, het regent! Inderdaad, wat moeten we nu doen? Oh, misschien een paraplu? Zelfs met een grote paraplu houden we misschien niet alles droog in de regen. We kunnen onder een boom gaan zitten. Bing, het is nu veel te nat buiten voor een picknick. Oh, Flop. Maar we hebben alles al klaar. Ik weet het. We gaan wel een ander keertje picknicken als het niet regent. Oh, maar ik wil nu picknicken. Ik weet het. Kom, we halen alles weer uit de wheelie. Oké. Kleedje. Ja. Broodjes. Ja. Drinken. Ja. Koekjes. Ja. En onderbroek. Ja, inderdaad. Kijk, Flop. Er is een picknick in onze keuken. Oh. Inderdaad, Bing. Kom, Flop. We gaan nu picknicken in onze keuken. Wat leuk. Hier, Bing. Het is yummy lekker. Ik ben blij voor je, Bing. Hi. Flop had voor mij een broodje wortel gemaakt. En we hadden de wheelie gepakt voor een picknick. Daarin stopten we een kleedje en broodjes en drinken en koekjes en een onderbroek. En we zeiden, wij gaan picknicken. Maar toen regende het heel hard. En ik was verdrietig. Dus we haalden alle spullen weer uit de wheelie. En besloten om binnen te gaan picknicken. Want alles wat je nodig hebt voor een picknick is een heel speciale plek en een kleedje. Samen picknicken. Het is een bingding. Zelfs in onze keuken. Parkeergarage. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, parkeert Bing auto's vandaag. Flop, wil je meedoen met mijn parkeerspel? Tuurlijk. Hoe gaat dat spel? Eerst doe je brum, dan ding. Dan doe je ding. En dan dan Charlie. Zo. Jij parkeert geel, Flop. Je begint hier. Oké, komt-ie. Eerst is het... Je bent een goede auto, Flop. Dan is het... Dan... En... En nu is Rood aan de beurt. Niet op kouwe, Charlie. Kietel, kietel. Kietel, kietel. Kietel. Charlie. Volgens mij wil Charlie ook meespelen. Hij is te klein. We hebben een Charlie-spel nodig. Ja. Hier, Charlie. Jij mag spelen met de groentes. Nu Rood. Daar gaat hij. Broem, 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 broem. Wortels daar. Het is geen auto, het is een wortel. En hop.
En wat nu, Bing? Oh, de blauwe. Jij mag, Flop. Oké. Huh? Oh! Charlie! Auto's gaan hierin, niet aardappels. Charlie probeert zijn aardappel te parkeren. Dat is geen auto, dat is een aardappel. Aardappel. Kom maar, Charlie. Aardappels moeten hierin. Boy. Is hij weer goed? Ja. Nog eens! Is goed. Waar is mijn groene auto? Deze? Malle Flop. Trucks gaan niet in de parkeergarage. Nee, inderdaad. Ah, gevonden! Oh! Ah! Charlie! Charlie! Je maakt me spel stuk! Oh! Je moet zorgen dat hij weggaat, Flop! Ik kan hem mee naar de keuken nemen om een Charlie-spel te spelen. Doe maar. Oké. Maar ik moet dan wel bij hem blijven. Ja, dan kan ik met de auto spelen en kan Charlie niks stuk maken. Oké, Bing. En als je geen zin meer hebt, kom je gewoon met ons spelen. Ik speel mijn spel en Charlie speelt zijn spel. Kom mee, Charlie. Wij gaan hier naartoe. Bing. Ik vond net de aardappel. Ah. Boink. Ik geloof dat hij dat spel leuk vindt. Ik ben blij voor je, Bing. Speel de autootje. Maar Charlie gooide mijn garage om. En toen lagen mijn auto's overal. En dat was ondeugend. Dus toen speelde Flop een Charlie-spel. En ik speelde autootje in mijn eentje. Maar ik vond het niet leuk in mijn eentje. Dus ik reed Charlie's aardappel naar hem toe. In mijn truck. En toen deden we met de aardappel boink. Spelen met je auto's is leuk. Maar spelen met elkaar is leuker. Spelen met elkaar. Het is een Bing-ding. Ik speel super graag met Charlie. Boom. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, plant Bing een boom vandaag. Pando! Pando! Wacht op mij! Moet je die zien? Dat is een hele grote grondwerker. Wauw! Het is een graafmachine. Kijk eens wat een lange wielen. Pando, kijk. Zandschuivers zijn mijn lievelings. Wow! Kijk, hij tilt een hele boom op. Hij kan alles optillen. Wat gaat hij met die boom doen, Flop? Ik weet het niet. Laten we kijken. In de kuil! In de kuil!
In de kuil! In de kuil! Yay! Oh. Flop, de boom gaat vallen. Klaar. Nu valt hij niet meer om. De zandschuiver is de beste. Nee, de graafmachine is de beste. Ze hielpen allebei met het planten van de boom. Kom terug! Nee, meneer de zandschuiver! Doe nog een boom! Oh. Oh, ik wil heel graag een kuil graven, Flop. Ik wil het zand wegschuiven en een boom planten. Ja, een boom planten. Ja! Okay. Zandbak! Zandbak! Graafmachine! Zandschuiven! Geen zand in mijn kuil schuiven. Daar moet de boom zo in. Oké. Toet. Oh. Oh, sorry Flop. Oh, ik heb uw zandkonijn helemaal plat geschoven. Ja, dat klopt. Weet je wat, Pando? Als je wat van jouw zand hierheen schuift, dan maak ik een nieuwe. Oké. Pando. Geen zand in mijn kuil schuiven. Ik ben een zandschuiver, dus ik moet wel zand schuiven. Zijn we klaar om die boom te planten? Nog niet. Mijn kuil is nog niet af. En mijn berg is ook nog niet af, Flop. Oh, oké. Okay. Ik ben klaar. Ik ben blij voor je, Bing. Laten we nu een boom zoeken. Oh. Pando! Huh? Mijn kuil! Wat? Je hebt hem gevuld. En ik zei dat je dat niet moest doen. Oh, het was niet mijn bedoeling, Bing. Nu kunnen we geen boom planten. Dat is jammer. Het was een hele diepe kuil voor de boom. Inderdaad. Je bent een goede graafmachine. Ja. En ik was heel veel zand aan het schuiven voor de boom. Ja, jij bent de zandschuiver. Maar de kuil graven moet toch als eerste, Flop? Oh ja, het graven moest als eerst. Laten we een nieuwe kuil graven. Ja! Klinkt goed. Een nieuwe. Ik ben een graafmachine. Ik ben een zandschuiver. Ja, zeker. Ja! Inderdaad. Nu hebben we een boom nodig. Oh. Hop. Oh. Malle Flop. Jij bent geen boom. Ik voel me net een boom. En ik moet geplant worden. Pando, duw de flopboom. Dat is beter. Nu schuiven we het zand in de kuil. We hebben je geplant, Flop. Oh, ik voel me erg goed geplant. Je kan niet omvallen, want wij hebben een hele diepe kuil gegraven. En het zand heel strak tegen je aangeschoven. Ah, ja. Kom mee, Flop. Hi, ik en Pando speelden grondwerkers. Ik was een graafmachine en Pando was een zandschuiver. Maar Pando schoof zand in mijn kuil.
voordat ik klaar was. En dat was niet leuk. De Spando hielp mij met het graven van een diepe kuil. En toen hebben we een flopboom geplant. Net zoals de echte grondwerkers. Als je het in je eentje doet, kun je een kuil graven. Maar alleen een kleintje. Maar als je een graafvriendje hebt, dan kun je een hele grote kuil graven. Kuilen graven. Het is een ding-ding. En ze ook weer vullen.